Dames en heren, in het kader van 75 jaar van Varrenkorps Limburgse Jagers zal het Reunieorkest Limburgse Jagers op zondag 10 mei aanstaande een concert verzorgen in de Haandert te Tegelen. Het concert begint om 14 uur en de zaal is geopend vanaf 13 uur. Entree is €7,50, maar let wel, vol is vol. Kaarten zijn te bestellen via Brasserie Rach, Kerkstraat 50 of via telefoonnummer 077 373 0273.